Vanuit tophorecalocatie Grand Café Beeks te Bergijk. Nu Radio Bergijk. Het radiostation voor Bergijk. Live. Ik zou willen dat de politie net iets, zeker in Bergijk, net iets minder inspirerend zou zijn. Ik vind het van een... Het inspireert er maar op los en ik heb daar geen zin meer in. Oh, sorry, Ted. Ik wist niet dat we begonnen waren. Nou, zo geïnspireerd als ik vandaag ben als Peer van Eersel, dat maak je niet vaak mee. Nee, dat is inderdaad waar. Ik zie het aan je gezicht. Maar we beginnen met de uitzending, dames en heren. Hartelijk welkom bij Radio Bergijk. En aan mij zal het niet liggen. We gaan er een goede uitzending van maken. Juist. Een thema-uitzending. Oh ja? Ja, het wordt een thema-uitzending. Daarom heb ik ook zo'n goede zin. Oh? Het wordt een thema-uitzending. Wat voor? Ja, een thema-uitzending. Oké. Okay. Nou, dus goed. Laat maar eens gewoon beginnen met de gemeentebericht. Ja. Is dat ook thema? Oh, nee, het is geen thema. Dames en heren, het is eigenlijk heugelijk nieuws. De gemeente heeft natuurlijk ontzettend beraadslaagd her en der en links en rechts en voor en achter. En hebben besloten om op het VMBO in het lespakket met name op te nemen. Nee, laat ik het zo zeggen. Rekenen en taal en dat soort vakken worden geschrapt. En daarvoor in de plaats komt in het lespakket wapens. Omgaan met wapens. En daar wordt dus in het lespakket wat men krijgt aan het begin van het schooljaar... Het boekenpakket. Het boekenpakket is dus geen boekenpakket meer... maar dat is een combinatiepakket van een dubbelloops jachtgeweer. Een soort arsenaal. Precies, een arsenaal. Dubbelloops jachtgeweer, machete, ploertendoder, een goede dag, een hellebaard. Nou ja, wat dies meer zei. En daarin worden dus de leerlingen opgeleid... dat dus het niet tot dat soort incidenten leidt... waarin er een grote pap wordt... en allerlei mensen naar het ziekenhuis moeten worden vervoerd... en dure verzorging hebben. Waarbij de gemeente vaak de indruk had dat de leerlingen maar wat deden. Precies. En dat moet dus afgelopen zijn. Het is gewoon, als je een machete in iemands buik steekt... dan is het gewoon van daaruit recht omhoog halen... En dan hebben we al die kosten voor de gezondheidszorg helemaal niet nodig. Ploertendoder is gewoon vol op de schedels. Nou goed, dat komt dus in het lespakket. Het wordt gratis bijgeleverd. En de leerlingen kunnen dus bezig met die dingen die hun echt interesseren. In plaats van opgedrongen vaardigheden. Nou ja. Goed. Precies. En het is toch al niet zo leuk om op het VMBO te zitten. Tenminste, hoewel, in Bergijk is het natuurlijk heel erg leuk... want iedereen zit op het VMBO. Maar ja, omdat daar de mensen toch al weinig konden... kunnen ze nou iets leren wat ze wel kunnen. Het wordt dus leuker. Het wordt leuker op het VMBO. Het wordt gewoon veel en veel en veel leuker. En het gaat over vaardigheden waar de leerlingen ook van kunnen zeggen... ja, dat wou ik weten. Ja, en ik vind het van de gemeente een uitstekende maatregel. Ik ook. Schitterend. Dat was het gemeentebericht. Thema-uitzending. Radio Bergijk. Het radiostation voor Bergijk.